De orgelspelende agent die meerdere jongens zou hebben misbruikt, zou ook zijn ambtsgeheim hebben geschonden. Hij zette zijn werkzaamheden als agent in om indruk te maken op de jongens en ging daarbij volgens de OM zijn boekje te buiten. En hoe dat precies zit, vertelt verslaggever Rick Bolt ons zo. En verder in deze Zeeland nu. Bruut Stadhuis, straks een monument. En helpt Marijn aan een kamer. Goedenavond. De 34-jarige organist André N. stond vandaag weer voor de rechter. De organist, bekend in de reformatorische wereld, wordt ervan verdacht 4 minderjarige jongens te hebben misbruikt, waarvan 2 Zeeuwen. Straks praat verslaggever Rick Bolt ons bij over de zitting van vanmiddag. Eerst even de gebeurtenissen op een rij. De man werkte ook als agent op de meldkamer van de politie in Rotterdam. Volgens het OM maakte hij misbruik van de status die hij had als agent en bekend organist. Hij bouwde een vertrouwensband op met de jongens waarin ze zich veilig waanden om te praten over hun geaardheid. Vervolgens dwong de man ze tot seksuele handelingen en dreigde hij onder andere bekend te maken dat het slachtoffer homoseksuele gevoelens had. Tijdens een eerdere zitting werd duidelijk dat de man erkend heeft dat er seksuele contacten zijn geweest met de 4 jongens, maar volgens hem is dat altijd met wederzijdse instemming gebeurd. Door naar de rechtbank in Middelburg. Daar staat voor ons verslaggever Rick Bolt. Ja, de zitting is net afgelopen. Wat is er allemaal besproken? Ja, André N. was vandaag zelf niet aanwezig. Volgens zijn advocaat is het allemaal te belastend voor hem om daarbij aanwezig te zijn. En de advocaat vertelde ook dat zij de afgelopen tijd veel tijd heeft besteed aan het uitluisteren van opnames van gesprekken waarin de slachtoffers aangifte doen. Daarvan had ze eerder al wel geschreven versies gekregen. Alleen zij zegt, ja, er staat eigenlijk heel veel niet in die geschreven versies, wat ik wel terug hoor in die opnames. Dus daar klopt eigenlijk volgens haar niet zoveel van. Zij vertelt bijvoorbeeld dat de politie erg sturend is geweest in die gesprekken. Zij concludeerde aan het eind van ja, met dit dossier heeft mijn cliënt eigenlijk geen kans op een eerlijk proces. Dus volgens haar moet daar nog wel veel aan gebeuren. Ja, en behalve dit werd er ook meer bekend over een beschuldiging tegen André N., namelijk het schenden van zijn ambtsgeheim. Waar ging dat precies over? Ja, volgens het OM heeft hij zijn ambtsgeheim geschonden. Dat heeft hij als politieagent. Ja, dan mag je bepaalde dingen gewoon niet delen met anderen. En volgens het OM heeft hij aan die jongens bepaalde politiemeldingen laten zien. Heeft hij ook daarover meer verteld. En volgens het OM deed hij dat allemaal om indruk te maken op de jongens. Ja, André N. was een bekende verschijning in de reformatorische wereld. Hoe wordt daar naar deze zaak gekeken? Ja, het is natuurlijk een hele gevoelige kwestie. Je zag vandaag ook weer, de zaal die zat erg vol voor een voorbereidende zitting. Dat waren aan de ene kant familieleden, omstanders, maar ook gewoon belangstellenden. Het is natuurlijk een gevoelig onderwerp, homofilie en seksueel misbruik. En ik heb de afgelopen tijd ook gevraagd aan het meldpunt seksueel misbruik reformatorische kerken, hoe kerken eigenlijk het beste om kunnen gaan met zo'n situatie. Allereerst en allerbelangrijkste is degene die onthult dat hij of zij te maken heeft gehad met een vorm van onveiligheid, dat je die steunt en aanmoedigt om zijn of haar verhaal te vertellen en dat je die in beginsel gelooft. Daarnaast is het belangrijk dat wanneer het iemand betreft die een kerkelijke positie heeft, de kerkelijke gezagsdrager noemen we die, dat je ook de mogelijkheid onderzoekt of er een klachtenprocedure gestart kan worden, zodat er ook een onafhankelijk onderzoek komt, op grond waarvan er ook concrete maatregelen genomen kunnen worden, waardoor de veiligheid weer meer gewaarborgd kan worden. Ja, nog even terug naar jou, Rick. Vandaag dus een tweede voorbereidende zitting. Hoe gaat de rechtszaak nu verder? Nou, als de advocaat van André N. gelijk krijgt en dat er inderdaad van alles niet klopt aan dat dossier, dan kan het nog wel even gaan duren voordat deze zaak inhoudelijk behandeld wordt. Ze gaf vandaag al wel aan van ja, als het inhoudelijk behandeld wordt, is er minimaal 1,5 dag voor nodig om dit allemaal goed te kunnen bespreken. Voor nu staat in ieder geval in november een volgende voorbereidende zitting gepland. Jij gaat het voor ons volgen. Rick Bolt, dankjewel. Het stadhuis van Terneuzen. Door de een wordt het verguisd en door de ander juist bejubeld vanwege de bouwstijl. En die laatste groep trekt nu aan het langste eind. Want het brutalistische bouwwerk is binnenkort mogelijk een rijksmonument. Het gebouw staat dit jaar in de schijnwerpers, van monumentenstatus tot The Passion.
Voor het zover is, moet er eerst een procedure worden doorlopen. Maar de wethouder is enthousiast. Je hebt maar 2 keuzes als je overal leest. Je vindt het of heel prachtig of lelijk. Ja, en hoe meer je van het gebouw weet, hoe meer je ervan ziet, je gaat er echt van houden. We zijn heel vereerd dat wij een van die 15 zijn die daarbij zitten als genomineerden. Het hoogtepunt is de Burgerzaal, met uitzicht over de Westerschelde. Toch wordt het gebouw niet door iedereen gewaardeerd. Ik vind het eigenlijk helemaal geen leuke uitstraling hebben, dat gebouw. Het is helemaal recht, veel te modern. Ik vind het niet mooi. Ik vind het een grijs, grauw, somber gebouw. Het kijkt fantastisch uit op de Schelde. Ik vind dat heel mooi. Uniek voor Terneuzen. Ik zou zeggen behouden en die status, laat maar komen. Begin volgend jaar moet duidelijk worden of het de monumentenstatus krijgt. In de hoop dat er geen GPS-systemen meer worden gestolen, loven boeren een beloning uit van €1500 voor het beste plan om diefstal tegen te gaan. Corné den Hamer uit Zuid-Zanden was een aantal jaar geleden slachtoffer van diefstal. En volgens hem is er weinig aan te doen. Tijdens de diefstal stond alles achter slot en grendel en het alarm erop. En alsnog was alles weg. De dieven hebben het gemunt op zowel de bol bovenop de trekker als het schermpje binnenin. Samen goed voor zo'n €20.000. En als u zou meedoen aan deze prijsvraag, wat zou u dan insturen? Ja, het GPS, de bol misschien geïntegreerd in het dak, maar dan is het niet meer uitwisselbaar. Dan moeten ze het hele dak stelen? Ja, maar dan kunnen wij hem ook niet meer ergens anders opzetten. GPS-systemen zijn een gewild object om illegaal te verhandelen in het buitenland. Mijn haar gaat ook slecht zitten dan en het ziet er gewoon niet uit. Ja, daar vrezen veel jongeren voor. Want vanaf 2027 wordt het dragen van een helm op een e-bike of fatbike voor iedereen onder de 18 waarschijnlijk verplicht. En dat zien deze scholieren niet zo zitten. Het ziet er niet uit, vooral nu op zo'n elektrische ding. Ik vind het best wel onnodig, want ik heb hem zelf ook niet opgevoerd of zo, dus ik rij gewoon veilig. Hoewel artsen en deskundigen blij zijn met de maatregel, lost dit niet het hele probleem op. Zo schort het ook aan de kwaliteit van de fietsen. Er rijden heel veel onveilige fietsen rond. En daar gaat het mis. Wij kunnen er niet eens aan werken, want het zit vol onderdelen die gewoon in Nederland niet te verkrijgen zijn of gewoon niet goed te maken zijn. Het vinden van een studentenkamer, het blijft vaak een probleem voor wie ver van huis een opleiding gaat volgen. Behalve als je in Zeeland komt studeren, want dan heb je er vaak zo één gevonden. Ik ben Marijn, ik woon in Zierikzee. Ik wil in Leiden gaan studeren en de zoektocht naar een kamer is niet te doen. Ik ben Marlijn, ik kom uit Eindhoven en ik studeer nu sinds kort in Vlissingen en ik heb heel makkelijk een kamer gevonden. De zoektocht voor Marijn uit Zierikzee begon 1,5 jaar geleden al, toen hij zich inschreef op een van de verhuursites voor studenten. Vanaf maart is hij actief op zoek naar een kamer in Leiden. Ik zoek, ik vraag, ik bereik allemaal mensen, maar ja, er komt niks uit. Nee, hopeloos. Zo anders is het verhaal van Merlijn uit Eindhoven, die net begonnen is aan zijn opleiding maritiem officier aan de HZ in Vlissingen. Hij had binnen no time een onderkomen. Nou kijk, dit is mijn plekje voor nu hier. Ik mocht zelf kiezen welke. Het was gewoon, ja, ga maar kijken en welke vrij is, mag je kiezen. En ja, dit was al de beste kamer. Dat vond ik dan om te kiezen, die nog vrij waren. Al verschillende jaren is het vrij makkelijk om in Zeeland aan een studentenkamer te komen. Dit jaar is er zelfs een overschot aan kamers. Verschillende verhuurders die ik heb gesproken vermoeden dat dat komt doordat het aantal buitenlandse studenten is teruggelopen in Zeeland. Dat zou te maken kunnen hebben met het ontmoedigingsbeleid dat het kabinet voerde. Met een nieuwe wet wilden ze sommige opleidingen dwingen de lessen in het Nederlands te gaan geven. Dat is nu van de baan, toch lijken buitenlandse studenten al weg te blijven. In de Randstad blijft de zoektocht onverminderd lastig. Merlijn koos daarom bewust voor Vlissingen. Ja, Rotterdam en Amsterdam, probeer maar een kamer te vinden zonder jezelf helemaal kapot te betalen. En ook nog proberen te studeren, nou dat is gewoon niet te doen. Ja, dus werd het Vlissingen inderdaad, ja. De keuze om in Zeeland te studeren heeft Marijn niet. Vanwege zijn studie technische wiskunde en natuurkunde is hij gebonden aan de Randstad. Ik hoop wel dat er huizen vrijkomen gedurende mijn studie. En dat ik daar dan een huis van mag hebben, ja. Voorlopig zit er niks anders op dan te pendelen tussen Zierikzee en Leiden of tijdelijk bij een familielid in te trekken die dichterbij woont. Fijn, maar echt van het studentenleven proeven kan hij zo nog niet.
Als je de trein moet hebben en eerder weg moet en dat ik geen trein heb meer na 10:30 's avonds of 9:30 als ik nog in Zierikzee woon, ja, dan kan ik 's avonds ook echt niks. Terwijl Merlijn zich al thuis voelt in Vlissingen, gaat de zoektocht voor Marijn door. Hij houdt hoop dat ook hij zijn plekje zal vinden. Het is iets wat je niet elke dag ziet. Een 4 meter hoge eik, achterop een elektrische fiets. Vanmiddag kwam de eik Zeeland binnen in Sluis voor een bijzonder project. Ja, echt. Een boom op wielen. De komende dagen rijdt hij door Zeeland. Kunstenaar Bruno Doedes trekt dwars door Europa en geeft onderweg 5000 boompjes cadeau. Maar we zeggen, zolang er nog steeds in Europa meer bomen gekapt worden als geplant, is het gewoon nodig dat we dat stimuleren, dat er wel bomen worden geplant. Bruno is sinds mei op pad en trapte al door 9 landen. De Alpen kreeg hij nog bedwongen. Maar met een boom van 4 meter hoog blijken vooral bruggen en viaducten de echte obstakels. Hoe vaak heeft u dit moeten doen in uw tocht? Redelijk vaak, bijna ik denk twee keer per dag ongeveer. Vandaag finisht Bruno in Zoutelanden. Morgen gaat de tocht verder naar Haamstede. Volgende week is de cirkel rond in Leeuwarden. Daar krijgt de eik dan eindelijk een vaste plek. Het begon veelbelovend mooi met zon en wat vriendelijke stapelwolken, maar vanmiddag namen buien vanuit het zuidwesten het weerbeeld over. Ja, die buienkans die houden nog tot zeker morgenochtend, maar de wolken maken al snel plaats voor opklaringen en zonnige perioden bij maximaal 20 graden. En het weekend wordt zomers warm met temperaturen ver boven de 20 graden. En ja, hoe het weer de rest van de week eruit ziet, dat hou ik nog even voor me. Ik wil de sfeer niet meteen verpesten. Tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws volg je ons natuurlijk online. Voor nu nog een hele fijne avond. Graag tot morgen.